Ik heb het ook voorbereid, wil je het horen? Ja, oké. Kun ik even klappen? Oh ja, oké. Joey begon er even in groep 7 en nu schrijft hij zijn teksten. Even, zijn nummer heet Voeden en ik weet niet wat daarop rijdt. Yeah! Het is leuk geprobeerd. Ik denk dat we het maar gewoon aan Joey moeten overlaten. Joey met het nummer Voeden, zijn eigen werk. Yeah. Altijd zijn voeten compact, blijf je dingen binnenhouden, blijf zijn voet op het pad. Had hij zijn goed in de hand of laat hij alles los, zorgend voor bloed overdag. Had hij zijn voeten compact, blijf je dingen binnenhouden, blijf zijn voet op het pad. Had hij zijn goed in de hand of laat hij alles los, zorgend voor bloed overdag. Het was een goede jongen, amper 9 jaar. Hij was gelukkig met zijn ouders, hadden leedvermaak. Hij hield van de natuur, was een beetje raar. Maar voor mensen om hem heen was hij geen gevaar. Hij bleef vaak binnen, want de tv stond aan. Dat was misschien een teken, maar mensen die keken maar. Onoplettend als de pest, want op school werd hij gepest. Vol van de stress had hij al beseft dat respect niet kon aanvliegen. Maar hij kon ook niemand aanvliegen. Hij stond alleen, niemand kon hem hulp aanbieden. Vaak zielig in zichzelf, een keer wel graag liefde. Maar schijnbaar bedriegt, mensen kwamen toch te vaak liegen. En daarom ging het slecht in de klas. Hij bleef zitten en was met alle rechten verkast naar een nieuwe school. Een nieuw begin, een nieuw hoofdstuk. Weg van de stress, maar toch had hij een hoop druk. Had hij zijn moeder compact, blijf de dingen binnenhouden, blijf zijn voet op het pad. Had hij zijn goed in de hand of laat hij alles los, zorgend voor bloed overdag. Had hij zijn moeder compact, blijf de dingen binnenhouden, blijf zijn voet op het pad. Had hij zijn goed in de hand of laat hij alles los, zorgend voor bloed overdag. Een paar jaar later, een paar stappen vooruit. Hij is nu op voetbal, een paar lachen hem uit. Zo volwassen dat hij voor gevaar amper verschilt. Maar in plaats van praten raakt hij in een raas van geweld. Hij kan niet kijken, ziet zwart voor zijn ogen. Wordt wakker, ziet iemand op de grond en gebroken. Hoe kan dit komen? Ik kon het niet geloven. Hij had een zware jeugd en hield dit eraan over. En het kwam steeds vaker, slechte zaak. Het lag niet aan hem, hij wou echt niet vechten, maar het kwam vanzelf, nee het ging niet goed. Probeerde rust te zoeken, maar hij wist niet hoe. Nu zijn we jaren verder en het meeste is verdwenen. Maar ik heb nog steeds zeker veel leed van het verleden. Want als ik terugkijk ben ik zeker niet tevreden. Ik schaam me voor de pijn die ik mensen heb gegeven. Had hij zijn moeder compact, blijf de dingen binnenhouden, blijf zijn voet op het pad. Had hij zijn goed in de hand of laat hij alles los, zorgend voor bloed overdag. Had hij zijn moeder compact, blijf de dingen binnenhouden, blijf zijn voet op het pad. Had hij zijn goed in de hand of laat hij alles los, zorgend